14,5 kilometer spoor tussen Ljouwert en Grains wordt de komende weekend voor een pad vernijd. Daarom rijden er van dit weekend aan, rond begin september, minder treinen. Ik binnen er 8 spoorhoegangen die aansluiten worden voor auto's en fietsers. ProRail neemt het een mega-operatie die in totaal 16 dagen wordt. De Waardvereniging maakt het hem zwaar over de plannen van het Duitse regering om meer olie uit de Waadzee te halen. Er wordt al 24 jaar olie gewonnen uit het Duitse Waard. Nevens de minister van Economische Zaken van Duitsland had dat nog meer problemen op smieten. Daarom zou de productie nou wel verhegen worden kunnen. Op het Drachterplein in Ljouwert zal het verkeer tussen 16 en 27 augustus nog meer hinder ondervinden. Om alles op die kleer te krijgen had de ondernemer meer ruimte nodig en wilde in het weekend 2 afslagen afsluiten. Die van het MCL naar Drachten en die van de Hemrik naar het centrum. Begin september kan het verkeer weer over het plein heen rijden. Cambuur had het eerste competitieduel won van Volendam. Na een minuut zette Michiel Hemmen, de nieuwe spits, de 0-1 op het boord. In de slotfase wie het Marco van der Heijden die met een kopbal de winnende 1-2 maken. Joen, warm en zinnen. Vannacht 17 graden. Morgen wisselen je bewolking en zinnen elkaar aan. Het is dan 24 graden. En vreed warm simmerwaar in Friesland.